Melissa, hier is toch wel een leuk groepje vanmiddag van de morgen? Zij zat bij Emma in het groepje. Marijke Krijgsman van Hudde Griep vertrouwt het net als haar band voor op Stritterbjatje. Nou, de auto's die rijden hier behoorlijk snel. Die houden weinig rekening met de baan. De orenbaan van de orenkant van de stritten, die boartje wel aan de orenkant van de stritten. Dus dat is juist wel, dat ze daar een soort boartje. Ik vind het wel eens sneu. Vooral als het juist hoe volle baan het aan de orenkant boartje. Dan wordt het heel graag dat die baan er echt mijn boartje. Gevaarlijke verkeerssituaties binnen verhouden reden om de baan binnen te houden. Zo dus blikken uit een onderzoek van Omroep Friesland en de orenregionale omroepen. Krijgsman had van haar band, Mara van Sijs en Melissa van Fjouwer, zelfs maar een waterstuur maken. Kijk, een meid. Ik ga lopen. Ach. Lopen. Nou Melissa, let toen maar eens zien hoe een stuk liedje mast. Dan gaat de reis op naar de Boetenwatersdij, verderop in Hudde Griep. Daar komen een lietse 100 banden uit het dorp bij elkaar om te bjatjen en nog eens te bjatjen. Het is Westsavier, het feest is dichtbij. Zij vreeg je echt een soort om mij met tv'tje en vooral mijn Netflix is natuurlijk mooi, ik in eigen films zit zie je. Maar nee, je had het even naar Boetenta en gaan. Het doel van deze dij is dus om de band, net zien steende alle verlieringsbinnen, naar Boeten te heljen. Van Joert is dat in elk geval slagen.